Het initiatief komt van directeur Ad Peek van Boekhandel van der Velde. Hij denkt dat het een goede manier is om het Frieske boek meer onder de aandacht te brengen. Zelf ben ik bestuurslid van het CPNB, dat is de collectieve propaganda van het Nederlandse boek. Dus er kwam het idee van, goh, waarom gebruiken jullie de CPNB niet om het Friese boek beter landelijk te krijgen? En ga daar eens mee aan de slag. Het is heel logisch, je vraagt je eigen af waarom we het niet eerder gedaan hebben. Griet op de Beek zelfs is er wies mij, zei Peek. Zomaar een vertaling, en dat is prachtig. Kijk, Griet op de Beek die komt ook volgend jaar in maart bij de Boekenweek speciaal naar Leeuwarden voor de Friese uitgave. En we gaan samen met de AFOEK daar ook een leuk feest van maken. Het is een mooie opstekker van het Frieske boek. Ik denk dat het heel belangrijk voor het Friese boek is. Je gaat een beetje van regionaal ook naar landelijk. Er zijn ook heel veel Friesen die buiten Friesland wonen, die nooit aan het Friese Boekenweekgeschenk konden komen en nu wel. Het moet dan net een eenmalige actie wezen, vindt Peek. Logisch hoe wezen dit elk jaar te doen. Want zo'n Frieske oerzetting is er gewoon een collectors item. Ongetwijfeld. Er is een hele grote groep in Nederland die hun collectie Boekenweekgeschenken gewoon compleet wil houden. Dus die nemen hem sowieso.